leeft. Leuk je kijken in de Korte Week horoscoop van Amandala. En deze week is het voor week nummer 13. En dat is van maandag 27 maart tot en met zondag 2 april. Dan staan de kaarten schud om te kijken wat deze week voor jou gaat brengen. Dan lijkt het, Kreeft, alsof deze week een week is waarbij er eigenlijk een einde mag komen aan een bepaalde situatie. En dat voelt misschien heel even wat lastig, maar uiteindelijk heb ik het idee dat je het heel fijn vindt dat het klaar is. Dat je door mag, dat er een nieuw begin mag zijn. En ook al betekent een nieuw begin dus vaak ook iets ouds loslaten, wat misschien wel helemaal klaar is en misschien toch ook nog wel helemaal nog niet. Het klinkt wel dubbel en zo voelt het naar mijn idee ook. Je bent ontzettend blij met die groei die je aan het maken bent, maar dat betekent soms ook dat je dingen mag gaan loslaten. Deze week heb je daar dus een klein beetje wrijving mee, maar op het moment dat je het eenmaal zover is, voelt het ook voor jou ontzettend fijn en kun je echt daarmee lekker verder gaan. Dit was weer de Korte Week horoscoop. Ik hoor natuurlijk heel graag wat je van hebt gevonden. En ik wens je sowieso een super fijne week.